Jeroski hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe aflevering van de Road to Life Golden Tiger Shark Light Machine Gun. In deze serie is natuurlijk mijn doel om de Tiger Shark zo snel mogelijk goud te halen. En daarvoor moeten wij op dit moment nog een aantal kills maken zonder attachments. Op het moment dat wij die uitdagingen hebben gehaald, moeten wij nog eens 50 kills maken met 6 attachments. En ondertussen moeten we ook nog een aantal revenge medals, een aantal blatursies halen en dan is die goud. Dus als jullie deze serie leuk vinden, ram natuurlijk zo'n subscribe blij op, zou ik super, super gaaf vinden. Bedankt natuurlijk ook allemaal voor de support. En ja, het is een heel fijn wapen om te gebruiken, behalve als er geen attachments op staan. Dus ik wil zo snel mogelijk die uitdaging halen, zodat ik gewoon een andere klasse erbij kan pakken. Want hij speelt niet heel erg fijn als er helemaal niks op staat namelijk. Dus dat maakt het wel ietsje lastiger. Ik zag je vriend. En je bent nu ook echt heel erg slow met dit wapen. Zo, wat een camperke joh. Oei, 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 oei. Maar gelukkig als we gewoon raak schieten en iets rustiger spelen dan we normaal gesproken doen, dan moeten we gewoon die kills kunnen binnenslepen. Want dit is natuurlijk een heel erg mobiel light machine gunnetje. Nou, ik ga er toch echt op af. Ik weet niet of ze daar nog lopen, maar ik zag je. Wat een wapen ook, jongen. Oh, ik mis mijn stok. Ik mis al mijn attachments, ja. Kom op, teammates. Ik heb mijn racerwire gewoon ergens neergepopt. Dat doe ik altijd eigenlijk. Ik gooi hem gewoon ergens neer in de hoop dan dat gewoon iemand erin gaat staan of whatever. Volgens mij komt er iemand. Ik weet niet waar ze precies zitten, jongens. Maar er zit gewoon iemand random door die smoke heen te schieten daar. Dat scope dat erop staat is ook niet zo fijn. Nee, je ziet het. Maar we hoeven echt nog maar een paar kills te maken. Dan hebben we hem gehaald. Komt er een achter ons, waarschijnlijk hier. Komt hij of niet? Ik weet niet of hij hier naartoe loopt. Want hij zat hier namelijk wel. Maar zo te zien heeft hij er niet meer zo'n zin in. Teammate, komt hij nou hier? Oh, hij komt daar. Oei, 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 oei. Weet je wat ik doe? Ik zet gewoon een barricade hier neer. Kan dat? Ah, oh, dat mag niet eens. Ik mag daar niet eens mijn barricade neerzetten, joh. Oh, dan heb ik weer wat geleerd. Au, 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 au. Kom, ik wil mijn uitdaging halen, jongens. Ik wist eens dat je daar je barricade niet neer mocht zetten, joh. Dan hebben we toch weer wat geleerd hier, hoor. En die barricade vind ik altijd wel lachen. Want kijk, als je gewoon naar het midden toe loopt en je zet hem hier neer. Mag die hier wel? Ja, hier mag die wel. Dan kunnen de vijanden eigenlijk niet meer via daar op je afpushen. Oh, mijn god. Hij is zo slow met dit wapentje nu. Ik heb hem nog wel. Er zit er nog eentje in mijn andere rug, helaas. Ik kan niet alle tweede kanten op schieten, maar we moeten nog een aantal killings. Kom op. Dan hebben we attachments, dan kunnen we ze gaan ownen. Dat is alles wat we nu op dit moment hoeven. Gewoon een paar killetjes. Zonder die ze erop. En we hebben hem. Kom aan, light machine guntje. Ik wil heel graag eigenlijk mijn andere class erbij pakken op dit moment. Maar ik moet eerst die uitdaging in mijn beeld hebben staan. Oké, die heb ik gelukkig. Die heb ik gelukkig ook. En die andere heb ik helaas niet. Ik had wel nog mijn barricade neergezet, dus hij kan nu niet doorlopen. Maar de vijanden hebben op dit moment ook meerdere UAV's in de lucht hangen. Dus ze weten precies waar we staan, maar we worden zo erg spankilled. Dus het gaat helemaal, helemaal nergens over op het moment. En als ik er wat aan kon doen, dan had ik dat al lang gedaan. Maar helaas kan ik dat nog niet. Oké, okay, ik heb hem nog. Hoeveel kills hebben we al? 17. Ik weet niet hoeveel we er al moesten. Misschien, heel misschien, heb ik mijn uitdaging gewoon nog gehaald. En ik denk dat ik zo meteen ook ga wisselen. Weet je, ik ga gewoon wisselen van class. Ik heb nu mijn class erbij gepakt met allemaal attachments erop. Als ik doodga, dan pas kan ik hem gebruiken natuurlijk. Want volgens mij heb ik mijn uitdaging al lang gehaald hoor, voor wat ik weet. Want voor wat ik weet hoefde ik nog maar een aantal killetjes te maken namelijk. En ik heb er nu al veel meer dan een aantal gemaakt natuurlijk. Oh, nee, nu heb ik hem, nu heb ik hem. Oh, dat is een mooie timing. Want ik heb net mijn class veranderd. Dus op het moment dat ik nu word uitgeschakeld, dan heb ik mijn 6 attachment class. Teammate. Oh, ik ben zo naar binnen, jullie gek. Die andere is ook uitgeschakeld. Staat er nog eentje hier mid-map. Dus ik zet heel mijn barricade hier neer. Kijk. Dan loopt hij er namelijk gewoon in. En dan heb ik nu een UAV'tje. Dus die gaan we even inroepen. En eigenlijk... Er staat er een links van, maar ik hoorde hem. Eigenlijk op dit moment moet ik worden uitgeschakeld. Want ik kan natuurlijk pas... Ja, dankjewel. Ik kan natuurlijk pas Spectrum Cam, hoop ik ook. Mijn andere class gebruiken op het moment dat ik ben uitgeschakeld. Dat ben ik nu. Dus we hebben nu onze andere class erbij. En nu hebben we 6 attachments erop. Dus nu is er veel makkelijker wapens om te gebruiken.
kun je gewoon door al die attachments die er nu op staan. Je ziet het al. Dus we bewegen gewoon sneller. Dus nu kunnen we echt even ze terugpakken. Kom op, teammate. Staat er daar eentje die op te wachten. Lekker bezig. Pas op dat er niet nog meer staan, want je weet maar nooit. Lekker bezig, jongens. Andere kant. Lekker bezig. We zijn veel mobieler op dit moment. Ik weet alleen even niet meer waar de vijanden zitten. Ze komen allemaal daar aanrennen, volgens mij. Ik ga heel veel achter mijn barricade blijven staan. Ik weet, het is een beetje pussy. Dat klopt ook. Daar ben ik volledig met jullie eens. En oh, we stonden in de smoke. Ze wisten precies waar we liepen. Nou, dit potje die kunnen we wel vergeten. Want de enemies moeten nog één kill maken. En dan is het ook afgelopen. Helaas konden we er niet heel veel aan veranderen. Maar nog wel even snel een killetje opgepakt. Maar wij zelf gingen ook niet heel erg lekker. Maar dat komt gewoon omdat er niks op stond. Nu hebben we er wel attachments op. 6 in totaal. Want we hebben de uitdaging gehaald. En dat is ook meteen de laatste uitdaging die wij nog moeten. Dus het volgende potje gaan we ze gewoon eens even terugpakken. Ik hoop wel dat ze erin blijven. En dan gaan we eens even laten zien wat we kunnen met 6 attachments op ons wapen in plaats van geen 1. Ons volgende potje gaat van start op de map Arsenal Sandstorm. Het vorige potje, die zijn we vergeten. Niemand weet dat we die hebben verloren, joh. Nee, joh. Dat is geschiedenis, hè. Maar, we hebben nu 6 attachments erop staan, dus we zijn lekker mobiel. We kunnen schieten, we kunnen springen, we kunnen alles doen wat we willen. En dat is ook precies wat we gaan doen. Maar hallo, vriend. Ik weet niet waar je mee bezig was. Ik weet niet waarom je zo langzaam door de map loopt. Maar dat is niet heel slim. Het enige nadeel op dit moment is dat we natuurlijk geen stimshot hebben. Puur gewoon omdat al onze punten van de clash allemaal op zijn gegaan aan attachments. We hebben letterlijk niks anders dan attachments op dit moment aan. Want dat kan namelijk niet als je met 6 attachments speelt. Want al je 10 punten, die gaan er allemaal aan op. De deur gaat open, er komt een enemy. De deur was open, sorry. Ik wist dat hij eraan kwam, was een beetje zielig wat ik daar deed. Dat weet ik helaas zelf ook. Maar af en toe mag het, hè. Ik heb nog 12 kogels. Oh, ja, oh, ik zag hem al aankomen. Ze wisten waar ik liep. Ik wist niet waar zij liepen, maar ze gingen me allemaal hunten, joh. Althans, ik heb een UAV'tje. So I like it. Ze zitten allemaal in ventilatie, joh. Er zitten zo'n 4 of 5 man in ventilatie. Nee, joh. Bro, wat doen jullie allemaal daar? Holy, ze zitten echt allemaal erin. Dat hele enemy team zit erin. Ja, ja, vriend. En dan ga jij me killen. Je hele team zit in ventilatie te campen. Oei. Ik wist dat die eraan kwam rennen. Maar ik wil eerst die campers altijd killen. Spijt me zeer. Het is niet handig. Dat weet ik zelf ook. Maar het zijn camperkes, weet je. Die moeten we gewoon aanpakken. Enemy down. Ze zitten nog steeds allemaal in ventilatie. Wat moet ik nou doen, joh? Ze zitten er allemaal in. Op echt 1 of 2 enemies na. Ja, wat moet ik hier doen? Wat moet ik hier doen? Drop. Ik zou het... Oh, er komt eruit. Hij komt eruit. Alright. Je zag hem eruit rennen, hè? Ja, ik zou het nu niet weten, jongens. Oh. Ik ben aan het nadenken. Ik sta hier nu wat te campen. Dat klopt ook. Die enemy komt wel heel de tijd om me af. Dus daar ben ik blij mee. Maar, oh, er komt er nog een. Maar wat doet de rest? Ze komen er ook niet uitrennen namelijk. Ik heb nog 12 kogels. Ik kan daar nog een kill mee oppakken. Ik heb wel mijn UAV in. Ik weet serieus dat ik sta te campen, hoor. Dat is ook gewoon echt zo. Maar ja. Wat wil je dat ik doe, joh, hier? Oh, en dan killt hij mij met de demon. Ah, nee. Dat wapen meldt zo hard, hè. Zit ze nog steeds allemaal in ventilatie? Ik kan mijn K9 hond erin gooien, maar... Die gaat er nooit in rennen. Ik heb hem wel ingeroepen. Ik hoop eigenlijk dat hij daar naar binnen rent, die hond. Maar dan moet hij niet gekild worden. Niet mijn hondje pakken, vriend. Mijn teammate probeert ze ook al te killen erin. Kan die hond er eigenlijk überhaupt wel in? Ik weet dat niet eens eigenlijk. En nu zijn mijn carepacks ingeroepen. Dat is niet erg. Althans, als ze een gunship eruit krijgen, dan is het wel erg. Maar ik denk niet dat ze dat eruit krijgen. Die hond is ook neer. En ze hebben treasure uit de campers. Oké, lucky bastards noemen we die mensen. Ze zitten... maar bro, als ik hier naar binnen klim, dan ben ik meteen dood. Er ligt zelfs een trip... Au. Ja, hoe moet ik dit doen? Die treasure die vliegt lekker over. Die gast die heeft nu ook een counter UAV gehaald. Maar hij zit letterlijk gewoon stil in de ventilatieschaft. Kijk uit, teammate. Alsjeblieft, jongen.
ik help mijn teammate. Zie je, hij wordt ook meteen uitgeschakeld. Ik kan hier letterlijk niks doen. Ik wil serieus naar binnen rennen daar, maar dan wil ik meteen... Ik kan het wel zo meteen één keer proberen. Maar ik weet eigenlijk zeker dat als ik daar naar binnen ren, dat ik meteen word uitschakeld. Oh, ik moet reloaden! Waarom moet ik daar reloaden? Nee! Oké, dat was wel mijn fout. Ik zie nog steeds zo enorm weinig, hè. Hem heb ik gelukkig wel. Hem heb ik ook. Er zit een leidingstrijker. Komt een leidingstrijker. Hij gaat de ventilatie in. Go, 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 go erin. Nu zit ik erin. De enemies roepen nu een leidingstrijker in. Maar nu zit ik in de ventilatie. Dit is echt een ventilatiepotje. Wacht, zal ik al gewoon in blijven zitten een keer? Ik doe dat normaal gesproken nooit. En ik denk ook niet dat ik überhaupt een kill... Nee, ik ga het niet doen. Dat is zielig, man. Ik ga dat niet doen. Er zit wel een enemy rechts van, maar hij zit hier om het hoekje. Die is uitschakeld. Ik blijf nu echt... Oh, hij zit er aan het raampje, joh, die gek. Hij ligt er op de grond! Ik zat hem al te zoeken! Ik dacht, waar zit hij nou vandaan te schieten, joh? Oh, in onze rug, jongens. Ik heb hem. Niks aan de hand. Niks aan de hand. Spannen sowieso nog meer in mijn rug. Ik heb natuurlijk geen stimshot. Dus ik moet er echt heel erg goed mee oppassen. Want als ik wil healen, dan duurt het gewoon even. Ik kan niet snel healen. Kijk, er komen ze aan. Twee man. Ik heb er één van neer. Er zit er nog één. Die gaat sowieso door die smoke. Die pusht door die smoke. Dat was te verwachten, jongen. Ik heb mijn hond nog een keer gehaald. Dat is wel fijn. Hopelijk killt hij natuurlijk wat mensen. Ik moet weer reloaden, hoor. Hij schiet ook gewoon door. Dat deed ik ook. We schoten alle twee gewoon lekker door. Maakt niet uit, joh. En de enemy zit weer in de ventilatie. Zal ik het een keer proberen gewoon? Ik ga sowieso dood hier. Oh, ik heb hem! Yes! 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 Get wrecked, vriend! Oh, er zit er nog een. Wacht. Er zit er hier nog een. Hey, nee! Ik kon hem niet healen vanwege geen stimshot hebben. Oh, dit is echt een ventilatiepotje, joh. Dit potje duurt ook echt enorm lang op het moment. Oh ja, geen enkele kill mij. Stom, lekker slim weer. Maar oi. Dit is het ventilatiepotje. Ik ga er gewoon weer in. I don't care. Ik vind het wel lachen eigenlijk. Pas op. Ik ben bang. Er zit gewoon iemand met een war machine ook erin te schieten, joh. Want ik ga mijn meshmine hier zo spannen. Eigenlijk moet je skulker hiervoor hebben. Want met skulker dan kan je snel gehurkt lopen. En dat is natuurlijk ideaal voor in de ventilatie. Maar ik vind het wel grappig. Ik heb dit echt nog nooit gedaan, joh. Iedereen loopt erin. En dan gaan wij lekker meedoen. Ja, ik moet er wel weer... Oh. Bro, ik blijf ook gewoon naar binnen rennen. Ja, ik moet er eigenlijk wel uit, maar... Maar weet je wat het probleem met ventilatie is? Als je er helemaal in zit, dan kan je er eigenlijk ook niet meer uit. Want als ik er nu uitloop, dan staan in één keer 5 vijanden voor me. Dus ja, ik ga er ook niet meer in blijven. Ik ga dat ook niet doen, gewoon. Zo, ik wist dat hij die demon had. Dus ik pak dit een beetje rustig aan. Want die demon die schiet je natuurlijk, als je niet zit op te letten, in één keer neer. En teammate! Hey teammate, volgens mij ben je langs een enemy gelopen, bro. En die enemy die begint ook op mij te schieten, hè. Oi. Die vijanden zitten letterlijk allemaal, maar ik heb allemaal het huisje hier voor me. En ze staan gewoon letterlijk allemaal ook op te wachten daar binnen. Dus als je daar naar binnen redt, dan staan er in één keer 5, 6 man voor je. En dat is waar alle vijanden zich bevinden op dit moment. Dus we moeten heel erg goed oppassen. Zelfs de tijdslimiet die wordt gewoon bereikt. Nee, joh. Pas op. Lekker, jongens. Uh-oh, ik heb hem gehit. Ja, we gaan dit nog verliezen ook, jongens. We gaan dit nog verliezen ook. Nee, ik moet nog healen. Ik kan niet healen. Ik kan niet healen. Gooi snel die mesh mij neer. Ja, lekker. Kom op, loop erin. Ja, ik kan niet healen. Nee! We hebben gewoon 2 potjes verloren, ouwe. Maar wat voor spelers zijn er op dit moment online, joh? Ze spelen, ik kan nog wel een keer met mijn meshmine bij de wezen. Ze spelen zo ontzettend langzaam. Het eerste potje zagen we het ook. Ze durfden niet de span in te pushen. En het eerste potje hadden wij geen attachments aanstaan. Dus ja, daar kan je ook niet heel veel doen. Want je bent helemaal niet mobiel. En dit tweede potje, ze zaten allemaal in ventilatie. Daarna zaten ze allemaal in dit huisje. En gewoon niemand is echt
doorgerend. Ze staan gewoon allemaal in de span te wachten. En dat is alles wat iedereen doet. Zowel mijn team als het vijandige team. Maar ja, ondanks dat hebben we wel weer heel veel kills gemaakt met 6 attachments. Dus we gaan even kijken hoeveel er dat waren. Zoals je kan zien bij de camo's hebben wij alle camo's voltooid op 1 na. En dat is de camo om 50 kills te maken met 6 attachments. En wij hebben op dit moment 46 kills. 46. Ik hoefde er maar 4 extra te maken en dan hadden we de gouden camo vandaag binnengesleept. Oi, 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 oi. Weet je wat ik doe? Ik heb een ideetje. Ik ga een team member spotje join. Ik maak 4 kills. Ik leave en ik heb de gouden camo. Als spotje gaat van start, we maken 4 kills en we leaven gewoon. Dan heb ik de gouden camo namelijk. Alright, we gaan ze bijhouden, ja. Tel tot 4 met mij mee. Dan gaan we. Staat er een enemy? Komt u maar. Ja, ja, er staat er eentje. Alright, alright, alright. Hij pusht door. Hij pusht niet door, hij heeft me gezien. Dat is 1. Dat is 1. Houd bij, jongens. Uh-oh. Kom terug dan. Dank je. Dat is 2. Dat is 3. En dat is 4. Dat was het. Staat hij in mijn beeld? Ja, de diamond camo. En natuurlijk waarvoor we speelden. De gouden camo, tada! En ja hoor, daar staan ze, de golden camo en de diamond camo. Wat we de volgende aflevering en natuurlijk de laatste aflevering gaan doen, is we gaan de best mogelijke class voor de Tiger Shark maken. Dus niet met 6 attachments, niet zonder attachments, niet zonder stimshot, maar gewoon op de juiste manier. En dan gaan we nog eventjes de gouden en de diamond camo op dit wapen laten zien. En dan zit de serie erop, dus ik hoop jullie te zien bij de volgende en laatste aflevering. Maar voor nu hebben we alle uitdagingen voltooid. Dus voor nu zit het er wel op om echt daadwerkelijk op de hoofd te richten. Om echt daadwerkelijk ja, met rare classes te spelen. En gaan we de volgende keer serieus spelen. Dus bedankt voor het kijken, bedankt voor de support. Vergeet niet te abonneren voor meer. En hopelijk ook weer tot de volgende keer. Bye bye.